Schutterij Sint Martinus Voorsje, goedemiddag allemaal. Van harte welkom hier bij ons in Schimmert, de enige Nutse zustervereniging in het Schutterij gebeuren, in ieder geval uit het oude gemeente Nut. Ik wens u een prachtige dag toe vandaag en ik wil het koningspaar met het dagelijks bestuur uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dankjewel.